Bevriende schutterijen, de harmonie, de burgemeester. Iedereen, ja werkelijk iedereen, keek zaterdagavond uit naar schutterij Sint Johannes en Sint Clemens. Tamelijk onverwacht wist de schutterij in Ellecom een derde plaats te bereiken. Merkelbeek ontvangt de schutterij alsof ze eerste zijn geworden op het OLS. Ook voorzitter Jos Timmermans is apetrots met het resultaat. Het was een heel lastige wedstrijd. Door de wind, zon. Enorm veel lui. Heel veel lui van Merkelbeek. Daar hebben we ons allemaal gesteund, moreel. En ja, de schutters hebben het geweldig gedaan. Al het oefenen is niet voor niks geweest? Maar zeker niet. We hebben een week of 3, 4 daar aan gewerkt. Om vandaag die prestatie er neer te kunnen zetten. Maar dan is op een gegeven moment die spanning bij dat laatste shot en dan gaat het mis. Wat gebeurt er dan bij zo'n team? Ja, eigenlijk niks. Niks in de zin van het gebeurt en je keer schuurt komt, dan is er dichterbij. En ja, bij deze shutter wordt het zoiets. Helaas. Dat is toch een chic ontholen? Ja, dat is mooi, ja. Dat is mooi. Ik wil niet weten wat voor de eerste plaats hebben gekregen, wat dat wordt geworden. Maar dat is mooie kennis daar. Mooie kennis. Ik ben zo stolz. Ik zoek een persoon maar 42, want die heb ik nog nodig. Want ik loop van stolz stervende zoon. Ik wil dit aanbieden aan de voorzitter. Als dank voor alles wat hij deed voor deze vereniging. Jan Lucas geniet, net als alle andere leden, van de indrukwekkende ontvangst. Het moment dat hij naast schoot lijkt alweer ver verleden tijd. En toen we bij die laatste 8 kwamen, hebben we gezegd we gaan voor de eerste 5. Ja, dan kwamen we bij de eerste 5 en dan gaan we voor de winst. Hè. Maar dat ene schot, dat ging dus niet, hè? Nee, ik heb vorig jaar ook gemist. En dan waren we 11e. Ja, je wordt op een gegeven moment zo zenuwachtig en het is gewoon echt onvoorstelbaar. Ja, ik ben echt heel erg tevreden met de derde plaats. U zit er niet mee dat u het schot heeft gemist? Nee. Vorig jaar wel. Dit jaar heb ik er geen probleem mee.